We staan hier voor het RDM Veerhuis en dat is een van de projecten, programma's van Stichting Droom en Daad. Wim Pijbers wil hier een literatuurhuis gaan vestigen. We staan nu voor de Phoenix. Wat gaat hier gebeuren? Er komt een landverhuizersmuseum. Een museum dat het verhaal vertelt van migratie in Rotterdam door de jaren heen. Een museum wat ook ingevuld wordt eigenlijk door de familie van de Forum, Stichting Droom en Daad. De Phoenix Loods, het RDM Veerhuis, Modehub de Wasserij in Noord, het Batavierenhuis en een basisschool in Zuidwijk. Dat zijn een paar voorbeelden van de in totaal 150 miljoen euro die de afgelopen jaren zijn geïnvesteerd in de stad door de familie van der Vorm. Reden voor Maurice om de gang van zaken rond deze investeringen te onderzoeken. Mijn onderzoek gaat er alleen om de manier waarop zij in redelijk hoog tempo allerlei pandjes hebben opgekocht. Gemeentelijk erfgoed, vaak ook zulke soort panden. En daar is best wel wat kritiek vanuit de raad opgekomen van hoezo koopt deze filantroop nou ineens eigenlijk allemaal gemeentelijk vastgoed op? Dat moet toch openbaar via veilingen gebeuren? Het beeld is ontstaan dat de gemeente eigenlijk vooral met deze filantroop om tafel zit en daarbij geen of weinig oog heeft voor plannen van anderen in de stad. En dat is op zich niet zo gek, want ze hebben heel veel geld. Quote schat ze dit jaar op 7,1 miljard de familie. Wat een serieuze hoeveelheid centen. Maar daardoor ontstaat ook het idee van wie de dikste portemonnee heeft, zit ook aan tafel. En dat blijkt ook wel uit mijn onderzoek, dat deze partij op heel veel plekken binnen de gemeente aan tafel zit, zelfs tot op het hoogste niveau, en daardoor ook mee beslist over de ontwikkeling van deze stad. Het is ook bij de Phoenix Loods gebeurd en ook bij Katoenveem, dat is een ook vervallen loods in het Merrivierhavengebied. Het zijn op zich allemaal mooie projecten waar iets voor te zeggen is met hun maatschappelijke of culturele inslag die de stad op de kaart zet. Filantropie is in die zin een soort liefdadigheid waarbij geld wordt beschikbaar gesteld om de stad mooier te maken. Historicus en journaliste Hilde Senema dook in de geschiedenis van de familie van der Vorm. Want waar komt dat geld eigenlijk vandaan? Van der Vorm kwam naar de stad eind 19e eeuw. Hij was geboren in IJsselmonde, zijn boerenzoon. En hij kwam naar de stad om in de haven te gaan werken als loopjongen. Hij werd accountant en klom eigenlijk heel snel op. En snel had hij ook een bedrijf aangekocht. Met dat nieuwe geld heeft hij een huis gekocht hier vlak achter op de Westersingel. Wat er van hem bekend is dat het een beetje een ruw figuur was. Dus dat hij ook ruig taalgebruik had. Het was niet een hele makkelijke man om mee te communiceren. Maar hij wilde dus wel graag meehelpen met de aankoop van schilderij voor Boijmans. Hij was ook actief voor de manege, zat hij in het bestuur en ook in andere goede doelen heeft hij zich voor ingezet. Dus ook in die tijd werd er door de familie al geld uitgegeven aan de stad. En ook in die tijd ging de filantropie op gespannen voet met de democratische controle. Ik denk dat het heel belangrijk is dat er particulieren zijn die met hun eigen smaak en hun eigen ideeën zich bemoeien met de stad. En het bijzondere daar is dat ze ook hun eigen kapitaal meebrengen. Je ziet ook dat Rotterdam daar wel echt een traditie in heeft. Dus particulieren die zich met de stad bemoeien om het beter te maken, om het mooier te maken, maar ook soms heel erg direct met sociale dingen bezighouden. Ik denk dat het heel belangrijk is. Aan de andere kant denk ik wel dat je voorzichtig moet zijn, want Rotterdam heeft ook een traditie die laat zien dat het wel eens botst met democratische waarden, met inspraak van burgers. En dus dat zijn twee kanten van het verhaal die je denk ik allebei moet belichten. In de statuten van de stichting is opgenomen dat het geld wat de stichtingen krijgen of te besteden hebben, dat moet worden uitgegeven in Rotterdam. Dus in die zin is dat verankerd. Er zijn wel heel veel mensen die ik heb gesproken, ook oud-wethouders, die zeggen, joh, schop nou niet zo tegen die familie aan. Hè. Dat moeten we niet doen, want we willen ze wel graag in deze stad houden. Dus daar zijn ze op het stadhuis wel enigszins bevreesd voor. Dat laat ze maar met rust.